Ja, waarom begroet ze lu in Venlo met haaien en waarom zeg ze in Maastricht hoi hoi? Het Vista College heeft een primeur. Daar krijgen de leerlingen vanaf dit schooljaar voor het eerst les in het Limburgs. Dat is van een lekker stukje draai. Of je nu een opleiding volgt op het gebied van zorg, retail of horeca, kennis over Limburgse taal en cultuur komt altijd van pas. Hallo, hallo. Dan zeg je gaat niet hallo, je gaat weer. En voor €1 is het een bel. We geven dadelijk niet les over de Limburgse taal, maar over de Limburgse identiteit en cultuur. En dat krijgt ze in het plat aangeboden. Maar ook als ze geen dialect spreekt, is dit een heel fijn keuzedeel om te volgen. Omdat ze er wel over leert. Ja, er zijn volgens mij zat cursussen dialect of cursussen over Limburgs. Maar op het moment dat het echt formeel op een diploma mettelt voor het slagen, is bij mijn weten is dit de eerste keer. Nou, we zien eigenlijk dat het Limburgs steeds minder gesproken wordt. En ja, dan is het belangrijk om daar meer aandacht aan te besteden. En een van de sectoren waar het eigenlijk nog onder belegd is het onderwijs. Dus vandaar dat we het daar ook officieel willen geven. Ben je een student van het Vista College en bij de Limburgse taal nog niet machtig? Geen zorgen, ook niet-Limburgstalige studenten kunnen deze lessen gewoon volgen. Ook als ze dus niet de Limburgse taal machtig bent ze van harte welkom. Want meertaligheid is natuurlijk ook wel een van de krachten van dit keuzedeel. De meertaligheid, ja, dat stimuleert ontzettend ook in de taalgevoeligheid. Dus we willen die de studenten dat ook metgeven.